Second Opinion Filmhuis is een initiatief van voorstanders om het filmhuis naar het Rembrandt Theater te verplaatsen. Wij spraken met deze voorstanders. Gaat het initiatief over? Nou, er is door de gemeenteraad een besluit genomen om het filmhuis te verhuizen en dan nieuwbouw op het Kerkplein te plegen. Daar hangt een kostplaatje van 11,2 miljoen aan. Wij zien graag dat ook de verhuizing naar het Rembrandt wordt onderzocht. Second Opinion is een redelijk recent initiatief. Ik zag een grote waslijst aan handtekeningen. U heeft brede steun onder de bevolking. Nou, we hebben inmiddels binnen een week al meer dan 500 ondertekenaars. Dus dat is al redelijk voor dit soort initiatieven. We zijn met z'n vieren, Bob Roelofs, Patrick Arink, Arnold Brouwer en ikzelf. We hebben elkaar meteen na het besluit in de raad is genomen elkaar opgezocht. Omdat we toch over elkaar wisten, ook via de sociale media, dat we betwisten inderdaad met name het kostenplaatje. En dat we graag nader onderzoek willen hiernaar. U bent niet overtuigd van de cijfers van de wethouder voor nieuwbouw? Nee, we zijn inderdaad niet overtuigd. Hij heeft daar verder ook geen specificaties over gegeven. Dus dat is ook de kern van het initiatief, dat we dat precies onderzocht willen hebben. Ja. Een second opinion is altijd verstandig. Als je twijfelt over de diagnose, dan ga je kijken of er nog een tweede mening is. Dat gaan wij doen. We hebben iemand van Ballas Nedam bereid gevonden. En die gaat dat voor ons deze week doen. En dat leggen we dan naast de cijfers die we dan eventueel krijgen van de gemeente. Daarbij blijven we het gewoon ongelooflijk vinden dat de verhuizing van bioscoop naar een bioscoop zoveel meer kost. En daarnaast nog een ander aspect. In een stad waar zoveel leegstand is, kun je als gemeente ook het voorbeeld geven om niet een nieuwbouw te laten plegen, maar je te verplaatsen in een bestaand gebouw. Rembrandt Theater komt vrij volgend jaar. Hoe mooie kans is dat? Wat vindt u van de kritiek van wethouder Elfrink, dat het uw idee 5 miljoen duurder zou zijn dan nieuwbouw? Ja, dat is voor zijn rekening. Ik leg die graag naast elkaar. Ik twijfel. Ik had van hem eigenlijk een andere reactie verwacht. Ik had gehoopt dat hij had gezegd van, oh, wat mooi dat die betrokken Arnhemmers daar naar kijken. Ik ben heel benieuwd naar hun resultaat. En dan leggen we dat naast elkaar, gaan we elkaar het gesprek aan. En dan heb je ook inderdaad een verhaal wat aan beide kanten zeg maar klopt. Maar deze manier zou niet mijn manier zijn. Ik vind ook trouwens dat je de vraag moet stellen van het filmhuis is afhankelijk van subsidie. Ik vind dat je dan ook als gemeente leider moet zijn wat er gaat gebeuren. Dat vind ik ook visionair. En je kunt zeggen van, wij willen als overheid gewoon dit gebouw, dit markante gebouw behouden. Deze kant doet zich voor. En dan gaan we tot op het puntje doorzoeken van wat het kan. Nou, en dan denk ik dat ja, als iedereen wat meer schuift en wat meebeweegt, kan het gewoon. Is ook aangegeven door de mensen van Rembrandt zelf. De exploitant wel interessante dingen over gezegd. Die heeft gezegd dat het ongeveer 4,5 ton zeg maar, aan huur zou kunnen opbrengen om daar het filmhuis een plekje te geven. En hij dacht dat een ruwe verbouwing rond de 4 miljoen zou komen. En een hele grote verbouwing zou 6 miljoen kosten om het filmhuis hier te zetten. Moet je kijken over wat voor verschillen we dan praten. Dat zijn toch dingen die je wil onderzoeken? Nou, dat willen wij. Dat gaan we ook doen. En op die manier hopen we in ieder geval dat de discussie terugkomt naar de vraag van, wil je een filmhuis voor nieuwbouw? Of zeg je van nee, verplaatsing is toch van belang? En die discussie hebben wij ongelooflijk gemist in de gemeenteraad.